Voetballers, hè, vrienden. En supporters. Ze leven gewoon zo langs elkaar heen. Zo en zo en zo. En die snappen eigenlijk niet zoveel van elkaar. Nee. En dat komt er. Kijk, voetballers. Dat zijn. Ja, passanten, ja, die gaan voorbij, die gaan naar een club, die spelen daar 2, 3, 4 jaar en weg en volgende club. En ja, dat zal wel, ander shirtje aan en ja, maar supporters niet. Supporters niet, die zijn het voor het leven, vrienden, ja. Maar die leven ook voor zo'n club. En die gaan door diepe dalen en als het een succes is, dan zijn oh god, helemaal in de zevende hemel. En... Dus die supporters die beleven een wedstrijd of het geheel totaal anders dan een voetballer. Want het is ook een professional. Die gaat naar zijn werk. Die doet wat hij moet doen. En die gaat weer naar huis. Ja, een supporter niet. Nee. Ja, die gaat naar huis en die slaapt een week niet bij verlies. Kijk, dus dat is het. Het is een enorm verschil in beleving. En ik heb dat een keer meegemaakt bij het afscheid van Jaap Stam. 2008 nam hij afscheid in Zwolle en ik was daar speaker, een soort van ceremoniemeester een beetje. En nou goed, na afloop van die wedstrijd is er een feest, een groot feest. Het duurt tot diep in de nacht en het is al een uur of 2, 2:30 s'nachts, zie je het voor je. En ik zit daar nog een beetje na te babbelen met Jaap Stam in de hoek van een zaaltje. Helemaal niemand aanwezig. Het is verder verlaten. En we zitten nog een beetje zo te kletsen. En daar komt ineens in de verte komt een man aangelopen. En die man, die geeft Jaap een hand. En die zegt, ik kom helemaal uit Manchester om jou te bedanken voor al jouw prachtige jaren bij Manchester United. Nou, dat vond ik al helemaal super. En hij had hem een hand gegeven, maar die man hield zijn hand vast van Jaap Stam. En hij legde zo zijn hand erop, die andere hand, en die hield hij vast. En die Jaap, en hij keek hem aan. En die man was verder helemaal rustig, was geen vervelende man. Niks aan de hand. En hij begint op te zeggen het liedje van Jaap Stam. Jip, Jaap, Stam. Dat was de song van Jaap in het stadion van Manchester United. Ja, Old Trafford. En die song, die zei hij op. Niet eens zo hard, heel rustig. En hij begon, pakte zijn, had zijn hand zo vast. En daar ging hij. Jip, Jaap, Stam. He is a big Dutch man. Get past him if you fucking can. Try a trick. He'll make you look a dick. Jip, Jaap, Stam. En toen liet hij los. En draaide zich om. En ik vrienden, echt waar. Ik had een paar waterlanders in mijn ogen staan. Zo mooi. Zo prachtig. Helemaal uit Manchester gekomen om te bedanken. En om dat versje even op te zeggen. En dat was het. Die man de hele avond moeten wachten. En ik zat met tranen in mijn ogen. En Jaap Stam. Die keek me. Ja. Die heel Sahara droge ogen. En die keek mij eens een beetje aan zo van. En zei zoiets van, wat heb je toch een rare mensen. En ik begreep er helemaal niets van. En toen wist ik het zeker. Toen wist ik het helemaal zeker. Voetballers en supporters begrijpen niets van elkaar.